Away. You know who it is? Obey, the king. Ja, als ik maar het hier van huis hoort, man. Maar luister, man. Zo. Inamal ka no kia besti asi mai bro. Inamal ka no kia besta nani asu. Inam de dank ik gedang de tekens dai bro. Maar eindelijk is hij die in wat wil move. Inamal ka no kia besti asi mai bro. Inamal ka no kia besta nani asu. Inam de dank ik gedang de tekens dai bro. Maar eindelijk is hij die in wat wil move. Oh, luister, ja. Ik zeg hi mami, bye mami. Om te danken, ik het heeft ook gevibe Danny. Nou, mensen zijn helemaal zo sly mami. Die foto gegaan, maar ze blij Danny. Nieuwe boeken opgemaakt worden van wij mami. Zij bedankt van mij, ik kan niet die papi. En dat ze bij mij is, als ik kan die papi. Nee mami, was los mag op die trappie. Om te danken, ik moest er dieper in die nummer gaan. Ik word bedankt met elke ding wat ik mij daar beplan. Elke boodschap op mijn phone, dat zit ze aan mijn kant. Ze zoekt mijn paswoord en al die apps dat ik brand. Ze wil een line wies, als ik weer vanaf gaan. Ze wil een time wies, voor al die goed wat ze beplan. Dat is een mind ding, dus ik kom ik eens as aan. Hoor van mij die man, ik schreef van mij met een gasgan. Ik kom alleen, zo ik vat door jullie team aan. Ik koop een brood, dan brengt ze zomaar die beef in. Ja, het is haar best, die verdient zo kan zij die piet drink. Play op knieën, want ze laat mij aan je knees dunk. Zij invest en ik kan zien over ze peace van. Besluiten wat ze gemaakt, het mag ik geen op beat drink. Mag ik geen op beat drink. Kleed je naar je, ja? Onze push, dat iets zijn mensen mee kunnen zijn. Nee, wacht dus. Maar kan ik hier? Ik ga dit alleen niet meer. Kan je die nummer zijn? Ja? En maar kan ik hier? Was die goed aan naar? Asu en asu. Inamal ka no kia besti asi mai bro. Inamal ka no kia besta nani asu. Inam de dank ik gedang de tekens dai bro. Maar eindelijk is hij die in wat wil move. Inamal ka no kia besti asi mai bro. Inamal ka no kia besta nani asu. Inam de dank ik gedang de tekens dai bro.